Op deze prachtige, lenteachtige woensdagmiddag was het beslist geen straf om even een voetbalveld te staan. Hier in Ruiver was het dan ook opvallend druk. Veel mensen waren komen kijken wie zich voor de regiofinales plaats van het showvoetbaltoernooi. We zijn op Sportpark Dijkerhof en we hebben de halve finale scholenvoetbal. Halve finales, dus deze teams hebben zich allemaal te plaatsen? Ja, die hebben zich geplaatst, ik meen in Kessel. En als ze hier doorkomen, dan mogen ze naar de finale. Dus het gaat af en toe fanatiek eraan. Ja. Dit zijn teams allemaal van basisscholen, hè? Dus dan is het maar net of ze er goede voetballers tussen hebben. Ja, dan moest ze een beetje afwachten, want ik denk de scholen hoe het minste mogelijkheden zijn, die voetballen het beste in de regel. Dat hoort ze wel goed, ja. Er zijn heel veel scholen die hebben zoveel keus dat er niet veel voetballers zitten, maar bij de kleinere, dat zie je ook, klein dorpen, die zijn het meest vertegenwoordigd, moet ik zeggen. Ja. En het schonen is ook de matches doen volop met. Ook de matches doen volop met en we hebben 5 matches team hier en ook die willen per se winnen, dus dat gaat wel lekker. Van wat voor team zit Geer? Moevert. Van de basisschool? Ja. Wie jij dat tot nu toe? Goed. Ja. Vertel eens schat, wat heb je tot nu toe gewonnen? Nee, nog niet. We hebben net ook maar één wedstrijd gespeeld hè? Ja. We hebben ook maar één wedstrijd gespeeld. En die heeft toevallig net niet gewonnen. Nee, maar de volgende winnen voor wel. Ja. Zijn er ook jongens hier die bij de voetbalclub zitten? Ja, echt? Maar is dit nu ook leuk om met de show te voetballen? Ja. Ja. Is dat anders dan bij de voetbalclub? Ja, veel gezelliger. Het is gewoon, in de voetbalclub hebben ze die vaste maatjes en hier speel ze nog met anderen. Met de klas. Met de klas, maar ze ook goed samenwerken met de klaskinderen. En dat is ook een gezellige dag, toch? Ja. Maar doe het gewoon verder behalve voetballen. Kickboksen. Spas in de klas maken. Rekje varen. En dames van de Ruiver, je hebt een toetswedstrijd, hè? Ja. En wie jij dit? Niet zo goed. Wieso, wat is er gebeurd? Tot nu toe hebben we alles verloren. Jammer, tot nu toe 2 wedstrijden, maar ja, daarvoor, om hier te komen, moest ze natuurlijk wel wedstrijden gewonnen hebben, toch? Ja, en daar hadden we alles gewonnen. Nou, dan kun je toch wel voetballen. Ja. Nu wordt het steeds moeilijker, hè? Maar dat is altijd. De tegenstanders waren beter. Ja. Gaat gewoon nog een wedstrijd winnen, denk je? Ja. Doe dich best. Ja, dankjewel. Dat ding weg, man.